Dankjewel. Namens de familie. Neven, nichten, nakomelingen, er zijn ooms en tantes voor nodig om ze bijeen op de bank te zetten. Ze stalden hun kapitaal binnen in een kluis in de weet dat sparen rijk maakt. Vandaag zijn ze vrijgevig met nalatenschap. Ouderwets foto's in zwart-wit of sepia. Onverminderd leeft het verleden in de ogen van wie voor ons viel in het veld van verwanten. Toen was er nog groen om hen rond te struinen, aan takken te hangen, in zand en stof te bijten en al het verse jonge leven te ademen, hoe lastig ook om vast te houden. Als je op al die paden en greppels verloren liep, was er boven op de heuvel een kapel waar je voor je jeugd zonder vergeving kon vragen. Ooms en tantes zagen oogluikend toe op schaafwonden aan elleboog en knie. Een jaap in de hand als je aan een tak bleef hangen. Prevelden ze voor de goede afloop bij koffie of thee een weesje groetje en kusten het af met een aai het fris geknipte kinderkopje. En jullie zeiden al, met opa. Hoe het dromt en drumt gezeten tussen kleinzoons en kleindochters als het spel op de wagen is. Namens erger je niet nog Uno, gevolgd door ganzenbord en familie Poen, tussendoor de boterhammen gesmeerd. Dat het smullen is van kindervertier en voor wie al groter groeit, groeit ook de schermtijd. Kijk opa, zo maak je een TikTok-filmpje. Klik maar als je ons volgen wilt. Kom hup, doen we samen een dansje. Nee hoor, liever hop in de benen. Buiten wacht de ijskoman. En even terug naar de tantes. Familiegeheim. Het is een arm om je schouder, een hand die over je hoofd taait, nog een kus op het oor gedrukt, het doet het bloed sneller kloppen. Ruik je weer het parfum in de hals van je pinnige tante, een nestgeur alsof ze zo de kamer komt en nooit in de rook is opgegaan. Kwam ze hoofdschuddend en handen wringend verhaal halen, als je weer eens uit de maat liep en fors over de schreef ging. Wat zijn dat voor malle kuren? Waar hebben we dat aan verdiend? Je maakt de familienaam te schande, verweet ze je vingers waaiend. Laat moeder het maar niet horen, zei je dan met ingehouden stem. Bewaar het als een familiegeheim. Dankjewel.